ben onderwijs. Maar we in het leven eigenlijk altijd onderwijs. Onderwijs, nee. Mooie dingen mij te maken. Onderwijs, nee, plezier, nee. Nee, lust, nee. Goed verhaal. Leuk dat is Jost. Ik ben onderwijs. Oh nee. Leuk dat is Jost. Dit is een nieuwe vlog. Ik ben Eduard Rekker en ik ben onderwijs. Vind ik wel mooi. Als het zo zei dan, ik ben onderwijs. Dan, als het zo uitspreekt dan ben je net gewoon onderwijs. En dan ben je echt onderwijs. Dan ben je echt dat is grutter dan dat is gewoon onderin best zo. Leuk dat je kijkt. Ik ben Eduard Rekker en ik ben onderweg. Dat vind ik niks, hè. Ik ken in het Nederlands, vind ik het dan kan ik het langzaam mooi uitdrukken al. Ja. Leuk, dat is Jost. Ik ben Eduard Rekker en ik ben onderwijs. Onderwijs. Ik ben onderwijs naar de markt. Om wat te eten. Fijn, dankjewel. Ja, wat jullie eten? Of heb jij ook een, zoals in het Fries zeggen, siepelleren beurs? Siepel leren. Wat Ken je dat, een siepelleren beurs? Nee? Iedere keer als je erin kijkt, krijg je tranen in je ogen. Wat een goeie grap. Oeh, wat een hoen, jong. Zo. Wat een maat is het. Nootjes. Wat je? Ach, goed zo, jongens. Waar zijn we weer? Nou, dan geef het ook gewoon heen. Want nou, jongens, dit is weer het einde. Hoe is het nog leuk? Best nog geïnspireerd geraakt door een Tom kom heeg. Deel het met je vrienden. Dat mij trouwens echt. Dat heb ik trouwens nooit hoor. Op het einde. Deel het met je vrienden. Deel het met alle mensen die kerst. Of is dit nog leuk? En je denkt van, god, maar dan horen meestal vrienden van mij action. Deel het dan. En neem een abonnement dan op het kanaal. En dan zoek die weg. Dan zoek die webboek, hè. Hey. Nou best, dat wordt.